Europese belastingregels dwingen Zeeuws-Vlaamse brandweervrijwilligers om te stoppen. Het gaat in totaal om ongeveer 30 brandweerlieden. En dan denkt u misschien, ach dat valt wel mee. Maar hier in Westdorpen betekent dat een kwart van het korps niet inzetbaar is. En dat de kans dus groter is dat de brandweer niet kan uitrukken. Straks meer daarover, net als over dit. In één klap 6 kerken verkocht. En het Hobbel de Bobbel is hier bijna voorbij. Goedenavond. Brandweerposten die niet kunnen uitrukken. Brandweervrijwilligers waarvoor zelfs ontslag dreigt. Het speelt op dit moment in Zeeuws-Vlaanderen. Doordat Europese belastingregels het moeilijk maken om werken in België te combineren met het zijn van vrijwilliger bij de Nederlandse brandweer. Ja, hier hangt mijn uitrukpak en daar spring ik bij nacht en ontij in. Sinds 1985 zeg je, dus op hoeveel zit je dan nu? Ruim 41,5 jaar. En nu dreigt het toch dat je een keuze moet gaan maken? Ja, helaas. Het fenomeen dat ik werkzaam ben in België, dus grensarbeider en tevens vrijwilliger bij de brandweer, wat een vorm van ambtenarenstatus heeft, dreigt dat ik een keuze moet gaan maken of stoppen bij de brandweer of werk opzeggen in België en naar Nederland gaan werken. Dat zit namelijk zo. Wie hier in Nederland dus bij de brandweer zit, wordt gezien als een Nederlandse ambtenaar en moet dan ook hier zijn sociale lasten betalen. Maar als je dan hier over de grens bij een Belgische werkgever werkt, moet die eigenlijk de sociale lasten in Nederland betalen. De regeling die dat allemaal op een nette manier afhandelde is verlopen en daardoor komen er een hoop brandweermensen in de knoei. Ja, helaas heb ik heel triestige verhalen gehoord. Dat vind ik echt heel erg vervelend voor die mensen, want dat geeft financiële consequenties. Dat geeft heel veel spanningen in het thuisfront. En die mensen zijn ook gestopt, die hebben financiële zorgen nu al. En dat denk ik bij mezelf, hoe kan dat nu? Het gaat in totaal om ongeveer 30 brandweerlieden. En dan denkt u misschien, ach dat valt wel mee. Maar hier in Westdorpen betekent dat een kwart van het korps niet inzetbaar is. Dat betekent dus dat ik hier in Westdorpen niet kan garanderen dat wij eruit kunnen met de brandweer. Een van de collega's momenteel die ontvangt ook geen loon, dus die weet niet hoe hij zijn vaste lasten verder moet aanverdragen. Heel veel reuring hier, ook in de wetenschap dat we hier misschien komen, ergens naar een brand toe moeten en gewoon juist die 4 mensen missen om te kunnen vertrekken. En wat doet dat met jou? Ja, dat doet mij wat. Ik heb die mensen eigenlijk allemaal binnengehaald, vol enthousiasme, gezegd vrijwillige brandweer. Die mensen willen wat doen voor de omgeving, voor de maatschappij. Ja, mijn gevoel is dat ik ze eigenlijk onbewust nu in een prak ellende heb gesleurd. Ja, niet wetend dat dit de gevolgen konden zijn en ook niet wetend waar het eindigt. Want wat voor gevolgen kan dat hebben op jouw leven? Nou, ik wil daar niet aan denken, want kijk, mijn leven en van mijn vrouw, mijn zoon die zit ook bij de brandweer, dat bestaat uit brandweer. En er wordt overal rekening mee gehouden met de brandweer. En als dat wegvalt, dan weet ik dat heel veel doet, ook met het gezin. Wat doet de VRZ hierin om te helpen? De urgentie zo hoog mogelijk proberen te houden bij beide ministeries van België en Nederland om te begrijpen dat dit snel moet worden opgelost. En wij kijken met individuele vrijwilligers wat voor hen het probleem is en hoe we dat met elkaar kunnen oplossen. En waarom doen we dat? Om te zorgen dat die vrijwilligers die dag en nacht voor de Zeeuwse inwoner klaarstaan om het hier veilig te houden, te zorgen dat zij ook geen financiële zorgen hebben over het werk dat zij doen. In Zeeuws-Vlaanderen zullen binnenkort een stuk minder kerkdiensten worden gehouden. De Rooms-Katholieke parochie verkoopt namelijk 6 kerken. De verkoop stond al een tijd op de planning, maar het nieuws kwam in Hengstdijk toch hard aan. Dat wij niet betrokken zijn geweest als gesprekspartner zeg maar, bij heel dit gebeuren. Wij zijn geen eigenaar van de kerk, maar wij voelen ons wel heel betrokken omdat we er al zoveel geld in gestoken hebben. Dus wij hadden misschien mee kunnen helpen beslissen. En misschien had het dan niet allemaal anders gelopen. Dat de kerken verkocht konden worden, dat wist de stichting al langer. Sterker nog, ze wilden de kerk zelf kopen en zouden daar vorige week over praten met het parochiebestuur. En toen hoorden we dus dat het bijna rond was met een projectontwikkelaar om al die kerken over te nemen.
Dus wij hebben eigenlijk niet meer over kunnen onderhandelen. En is de verkoop gewoon doorgegaan. Dus dat was voor ons een complete verrassing. En de parochie zegt de verkoop een moeilijk besluit te vinden. De kerken kunnen nog maximaal 2 jaar open blijven, tenzij de koper eerder met de werkzaamheden begint. De nieuwe eigenaar wil appartementen in de kerk bouwen. Bij een steekincident op een camping in Scharendijk is vannacht een minderjarige jongen uit Ridderkerk gewond geraakt. Hij is naar het ziekenhuis gebracht. De politie heeft een minderjarige jongen uit Meersen aangehouden. Het is nog onduidelijk wat de aanleiding van het incident is. De politie doet daar nog onderzoek naar. Wethouder Adrie van der Maas van Noord-Beveland stopt. Privéomstandigheden zijn de reden, laat hij weten. Hij was namens de SGP de afgelopen 24 jaar wethouder en daarvoor was hij 12 jaar raadslid. Begin juni werd Van der Maas nog opnieuw geïnstalleerd voor de komende raadsperiode. De SGP gaat nu op zoek naar een opvolger. En de spoorbrug bij Arnhem-Muiden kan al 3 weken niet open voor het scheepvaartverkeer. En dat is geen pretje als je met je boot in Nieuw- en Sint-Joosland of Arnhem-Muiden ligt en op vakantie wil. Ja, als ik het zo een beetje tussen de regels hoor bij ProRail, dan komt het erop neer dat dit nog wel even gaat duren. Daarom kiezen een aantal booteigenaren dan maar voor hun boot uit het water te halen en naar de andere kant van de brug te transporteren. De kapotte onderdelen die nodig zijn om de brug weer te kunnen openen zijn niet te repareren en moeten op maat worden gemaakt. En dat kost volgens ProRail tijd en is het dus wachten geblazen, tenzij je onder de brug door kunt natuurlijk. De Napoleonschuur in Scharendijke dreigt opnieuw te verdwijnen. Dat was 7 jaar geleden ook al zo, maar werd toen gered door erfgoedorganisatie Boei. Die wilde de schuur restaureren, maar zegt nu jarenlang te zijn getraineerd door de gemeente. Nu moet Boei de schuur teruggeven aan de gemeente en dreigt opnieuw de sloop. Ooit was deze locatie het middelpunt van de strijd tegen het water in Zeeland. Een belangrijke zeeroute. En dat wisten de manschappen van Napoleon ook al, die deze schuur gebruikten om vanuit hier het land te verdedigen. Daarna is de schuur altijd gebruikt voor opslag voor zandzakken en ander materiaal. Dorpsbewoner Louieke woont in Scharendijke en is begaan met het lot van de schuur. Dat het een van de 2 oudste schuren van Nederland is. En hij komt uit 1750 en hij heeft verschillende gebruiken gehad. Maar nu staat hij al tientallen jaren leeg. Ondanks dat is volgens de erfgoedorganisatie Heemschut Zeeland de schuur nog steeds van onschatbare waarde. Het is altijd een waterschapsschuur geweest en hij vertelt een belangrijk verhaal. Dat is het verhaal van de Grevelingen als woest water. Met vlakbij een enorme dijk, een Muraltmuur. Het waterschap wat opslag nodig had. Dus het is een schuur die een verhaal vertelt en als gebouw uniek. In 2019 wilde de gemeente Schouwen-Duiveland de schuur al in slopen. Maar daar kwamen inwoners en organisaties tegen in actie. Erfgoedorganisatie Boei kreeg toen voor symbolisch bedrag van €1 de schuur. Maar moest wel binnen 7 jaar een goed plan op tafel leggen. Onlangs kreeg Boei plots een mailtje van de gemeente. We zijn 7 jaar verder, de plannen voldoen niet, was er te lezen. Ongekend. We hebben dit als Boei nog nooit meegemaakt met een andere gemeente. Maar hoe kan dit? Ik bedoel, dit voelt toch gewoon als 7 jaar lang als je plannen inlevert en elke keer wat terugkrijgt. Hoe voelt dat dan? Ja, het voelt alsof we 7 jaar aan het lijntje gehouden zijn. Alsof bij de overdracht van het object aan Boei al de verwachting was dat het toch niet zou lukken. Dat wij ons als Boei wel zouden terugtrekken, omdat we te veel gedoe vonden. En dat is niet zo, want we vinden zo'n klein object net zo belangrijk als een groot object. Want uiteindelijk staat het ook voor iets groters, voor het verhaal van Zeeland, het water, de strijd tegen het water. Toch ziet de gemeente dat anders en ziet dat er nu geen cultuurhistorische waarde meer is. Terwijl de gemeente zelf ooit de schuur tot gemeentelijk monument heeft gemaakt, met alle verplichtingen van dien. Maar als eigenaar heeft de gemeente 20 jaar lang geen onderhoud gepleegd, waardoor het er nu zo uitziet. Dat ze vinden dat er geen cultuurhistorische waarde meer is, dat is een volstrekt verkeerde bewering. Die cultuurhistorische monumentwaarde zit niet alleen maar in die schuur, die zit gewoon in die hele context. En dat wordt niet eens genoemd. Dus ja, ze moeten wel met een heel goed verhaal komen. En dit is hoe Boei wil hoe de schuur eruit komt te zien. Ze hebben het geld en de ondernemer al klaarstaan om er een fietsrustplek van te maken, inclusief de uitleg over de historische plek. Maar de gemeente ziet er na 7 jaar ineens niet meer zitten. Ja, ik kan me er heel boos om maken en ik vind het ook echt onbegrijpelijk dat de gemeente zo omgaat met de energie die in zo'n plan is gestoken. Ik heb ook echt een soort van vervangende schaamte voor de houding van de gemeente en de nonchalance waarmee er met dit gemeentelijk monument is omgegaan. Want zoveel heeft ons dorp niet meer. En wellicht binnenkort dus ook deze historische schuur niet meer.
De erfgoedorganisatie gaat in ieder geval de juridische strijd aan, hebben ze laten weten. En de gemeente Schouwen-Duiveland laat in een reactie weten dat ze wellicht iets sneller hadden kunnen reageren, maar blijft bij het standpunt dat de schuur geen cultuurhistorische waarde meer heeft. En dan blijven we nog even op Schouwen-Duiveland, want het is nog een zomer afzien als je op de fiets van Renesse naar Burghaamstede wil of andersom. Het populaire fietspad over de Vroongronden staat al jaren bekend om de kuilen en verzakkingen. Maar er is verbetering op komst. Dit najaar wordt het fietspad vernieuwd. Ook vandaag is het fietspad weer even afgesloten vanwege de zoveelste noodreparaties. Zeker, we hebben 14 grote plekken al aangepakt. In totaal dat we de hele tracé hebben we 200 gaten gevuld. Dus. Dat het fietspad elke keer zo slecht wordt, heeft volgens Staatsbosbeheer te maken met klimaatverandering. Droogte maakt eigenlijk dat het pad letterlijk als een soort door de wind stofzuiger wordt leeggezogen. En daardoor komen er allerlei obstakels die onder de grond zitten komen boven, wat vervelend is voor de fietsers. Maar vooral het is heel hobbig, onregelmatig. 4 jaar lang was er gesteggel over wie er moest betalen voor het fietspad. Want Staatsbosbeheer heeft er geen geld meer voor. Uiteindelijk betalen nu de provincie Zeeland, Schouwen-Duiveland en Staatsbosbeheer in totaal 6 ton. Het huidige pad zal worden afgegraven en opnieuw worden aangelegd als schelpenpad, dat minder last heeft van de wind en droogte. Wolkenvelden en zon wisselden elkaar af. Het was ook een stuk koeler dan de afgelopen dagen met maximaal 24 graden. Morgen krijgt de zon het een stuk lastiger, want dan is er vrij veel bewolking. Het wordt dan nog iets koeler dan vandaag met temperaturen van begin 20 graden. En tot zover deze Zedelt Nu. Online houden we je natuurlijk op de hoogte van het laatste nieuws. Dat is via de app, onze site of een van onze social media kanalen. De keuze is wat dat betreft weer eens reuze. Voor nu in ieder geval een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.